this is home? Dat klopt ook. Ja? Ook al ben je zo lang weg? Ja. We staan nu aan de terminal again because we're looking for the P1. We het in 2018 culturele haardstad van Europa. Simone Scheffer die had een van de vele vrijwilligers bij de microfoon. Als je toen meerskip hebben, zo steed je de echte meerskip. Iqbal Aslam. Waar kom je in waar? Uit welke week? Nou, die mensen hier komen allemaal uit de Vrijheidswijk. Ja. En wat heb je hem voor dat culturele haardstad dienen? Nou, ik niet alleen, maar heel veel mensen inderdaad. We hebben van alle kanten ook al bezig geweest om wat kleur erbij aan te brengen. Om mensen van alle kanten ook wel beter te betrekken. Dus ik hoop vandaag dat we gewoon echt een resultaat hebben. Het is duidelijk. Ljouwert wordt in 2018 culturele haardstad van Europa. Wij hebben vandaag bezoek van de burgemeester. Hij had zich gecharmeerd aan de inzet van de vrijwilligers en van al de mensen uit de wijken hier in de Vrijheidswijk, Belgaard en Heetersvieringen. En hij wilde zich ook bedanken, de mensen bedanken dus voor al hun inzet. Dus we hebben dus een burgemeester op bezoek. De delegatie van zo'n 300 Friesen had jullie in Amsterdam het bidboek voor de culturele haardstad 2018 hoe langer onder jury. Op 6 september werd bepaald Hokkerstad in 2018 de culturele haardstad van Europa is. Er staat maar één. Er is geen meer als Iqbal. Wat is speciaal aan hem? Hij heeft een hart van goud. Klaar om anderen te helpen. Altijd. En hij staat ook klaar met een brasa. Hè? Geef hem warmte en is een warme welkom bij hem altijd. En hij is een brasa-man. Hij is echt een brasa. Als je verdriet meeloopt in deze pand, kom je hem tegen, ga je beginnen spontaan te lachen. Welkom. Iqbal, waar ben je? Iqbal Aslam, daar, ja. En uiteraard ook Sylvia Kerkland, die op de eerste rij zit. Jullie hebben toch met z'n tweeën wel heel hard aan de kar getrokken. Alsjeblieft. En natuurlijk de opbouwwerker van onze wijk, Iqbal Aslam. We wilden zo graag eentje op zijn kantoor bij het Sociaal Wijkteam boven Noord willen we erin hebben. Nou, en iedereen staat er nog netjes op. Cultuur is mensen bij elkaar brengen. En als één groep heeft bewezen in Leeuwarden hoe dat moet en hoe dat kan en hoe leuk het is, dan is het wel de Vrijheidswijk en alle mensen die hier zijn. Wat een geweldige ontvangst weer vandaag met zo'n geweldig optreden. Ik denk, culturele hoofdstad is pas over 5 jaar, hè? En dan zijn ze allemaal net een kopje groter, hè? Volgens mij wordt dit de topact in 2018. Glasgow is ooit ook een culturele hoofdstad geweest, 1990. En toen was er heel veel kritiek uit de mensen van Glasgow. Van, goh, ja, luister eens, de echte zogenaamd probleem bij arme wijken en zo, die waren gewoon dichtgebarricadeerd. Dus als je Glasgow binnenreed, als toerist, dan zou je die probleemgevallen nu niet zien. Hè? Omdat die zaten allemaal achter van die barricades. En voor heel veel mensen die in die wijken woonden, culture, what the fuck is dat, weet je? Dat is niks voor ons, omdat blijkbaar was het voor hun niet belangrijk. Hier heb ik ook al dus, de mensen van Cultureel Hoofdstad op aangesproken. Kijk, dat heb ik toen in Glasgow meegemaakt. Van, hoe gaat het hier dan worden? Omdat op dit moment is het wel eigenlijk gewoon een blanke te doen. That's where we're going. Turkish barber, right? Yeah, me and Ajaz before. Seriously, eh? Yeah, we do. What do they do there, Ajaz, by the Turkish barber?
door Goldo. Assalamualaikum. Die wallen niet. Oh, bismillah. Zit hier precies. घर करिए तो हाँ जी। Oh, nice. आला Ze houden van dat kitchen. ਇੱਥੇ ਆਓ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮੈਂ Put this on the fridge. Oh, that's nice. Iqbal children, this boys, this girl. Little girl. Na, dat is de nu. This Jan Amir. This Maya. Maya Iqbal. Oh. The roast pie. Copy करते Dit is dus Vetje en ik. Maar ja, hier, kopen hè. Alsjeblieft. Ik ga naar Glasgow en dan dat gebouw weer wat zijn letten. En heb je studentenbegeleider, die zelfs een klekker hier oude studeert. En dan heb ik hem voor het eerst jongen. En toen dacht ik wel van, oh wat een lekker ding. En hij zat er altijd nog wat crazy uit. Ik maak hem wel laaien. Ja. Toen ik weer omging naar Nederland, hiek ik net dacht dat hij hier komen zuur. Ja, want de optie wie ik wist, dat je hem in Glasgow, in Schotland vestigen zou. Dat weet geen optie. Nee, niet in uw ogen. Want, Nee, ik weet net maar een radio 2 tientjes en een rechtpoed op het station in Glasgow aankomen. ja. Je bent dus hierheen gekomen voor u, omdat u heel veel van u houdt, hè? Ja, ik denk het. Ja. Ja. कितना खूबसूरत फोटो है ना उठे की रहन लग पे की कहना Toen ik daar ging wonen, ja, toen was het wel even heel moeilijk voor haar. Ja. Ja, dat vond ze niet leuk. Nee. Nu is het wel goed, maar in die tijd was het even heel apart. Beetje zwaar. Ja. Want je ouders hadden een andere plan met je. Nou, wij zouden gewoon even uitgehuwelijk worden. My very loud, too much Iqbal. Dank je, hoi. Ik heb voor jou 3 keer opgesteld. Wietske heeft al getekend. Ga maar even zitten. Even kijken. Wat voor contract is dit dan? Dit is een vrijwilligerscontract. En dan loopt hij met het preventieteam juist door de wijk heen om in ieder geval voor gewoon een beetje dagbesteding voor zichzelf. Dat vindt hij ook wel leuk. Maar juist voor de wijk is het ook wel heel belangrijk dat er mensen zijn die dan ook een beetje een oogje in de zeil houden. En dat is dan, draagt er wel aan toe dat de wijk enigszins wat veiliger is geworden. Dat is mijn screensaver, ja. Dat is Muhammad Ali en Nelson Mandela. Dus er is nog eentje die, of een paar die erbij horen. Zoals Martin Luther King en de Black Panther Party is... Malcolm X? Malcolm X, ja. Ook. Die horen er allemaal bij mij in de rijtje. We gaan nu naar mijn cliënt Anne Jikke. Anne Jikke die, heeft even een stok achter de deur nodig. Ik ben heel goed met stokken dus blijkbaar. Dus heeft ze mij te verduren. En we gaan even kijken hoe het met haar even gaat. De core business van een sociaal werker is om mensen te ondersteunen met de vragen die ze zelf hebben. En te kijken hoe men in staat zijn om hun zaken zoveel mogelijk zelf op te lossen. De regie moet bij hun liggen. Niet bij ons, maar bij hun. En dan moet je dus ouderwets gewoon erop uit. Wij gaan erop af, ja, inderdaad. Ja, het is hartstikke leuk. Ja? Ja, ik vind het altijd wel leuk om bij mensen even binnen te vallen. Dus, Hoi, doe je beneden open, schat. Je naam staat nog steeds niet op een bordje, hè? Hey. Ja. Ja, het is heel netjes. Je bent nog niet aan toegekomen?
Nee, maar mijn slaapkamer wel. Dat wel? Nou, dan moeten we even kijken. En je hebt nu ingeslagen met je energiedrank, zie ik. Nou, die is helemaal leeg. Dus, Wat nou? Toch. Hoeveel heb je gehad? Daar is 24 blikjes uit. Nee, het zijn er 30, maar ik heb er niet in mijn eentje opgedronken. Dus het Nee? valt mee. Nee. Dat, Het zou minder, hè? Ja, daar ben ik ook nog steeds mee bezig. Alleen ik heb af en toe eens uitschieters. Dat gebeurt wel eens. En met je medicatiegebruik? Goed. Govan Hill is nu hoofdzakelijk een grote immigrantenwijk. Terug in de tijd toen wij hier kwamen wonen was het hoofdzakelijk een blanke wijk. Daarboven, dat is dus mijn ouderlijke huis. Ik was toen een jaar of 4, geloof ik, 5, geloof ik. We moesten even mee met mijn moeder en mijn vader naar de school van mijn oudste, van mijn broer. Omdat hij had klappen gehad. Maar goed, hij werd behandeld omdat hij kreeg een paar hechtingen in zijn hoofd. Omdat hij was dus in elkaar geslagen omdat hij donker was dus, ja. Maar goed, het maakt ons ook hard. Op een gegeven moment van, nou ja, goh, dan vocht ik ook wel eens terug. Ik denk van ja, ik accepteer het niet. En nu zou iemand ook wel, ja, dan moeten we voor een heel goede huizen komen om mij ergens vooruit te maken. Dat zou ik ook wel even zien van, van wie ben je, wat denk je dan niet? Er is een schilderij, hier is het, van 1600. Ja. En dat is een zwarte man en die staat in edelkleren. Dus die is gelijkgesteld met de blanke. Ja, maar waarom heeft hij van die dikke opgezette lippen en die grote oorbellen? Ja, dat is jouw idee van Zwarte Piet. Zo zie ik Zwarte Piet helemaal Ja, maar schat, niet. kijk even op de Witbemerdijk en kijk even bij de winkels en je ziet even wat voor Zwarte Piet zit er voor voorstellen. Ja, maar dat kleurt mooier bij dat zwarte Dat kleurt mooi. Cultuur, welke cultuur dan ook, is open tot verandering. Alles verandert, hè? De tijd verandert. Met alles verandert de tijd. Weet je, dat denk ik ook. Ik bedoel, vroeger had Zwarte Piet de roe. Maar je zingt nog steeds wel over de roe, hè? Wie stout is de roe. Ja, maar die liedjes zijn ook achterhaald. Dan moeten ze even De liedjes zijn wel nieuwe achterhaald. bedenken. Die discussie hebben we vorig jaar gehad. Je Volgend voedt jaar je is het kinderen weer. op met waarden en normen. Ja, Het en dit is van ons de waarden en normen. Maar dingen veranderen over tijd. Vroeger was het een norm om de vrouw even thuis te laten en zeggen van goh, aan het werk even achter de haren. Tegenwoordig zeggen ze dat ze emancipeerd zijn. Sjors maar even die Arabieren, die willen ook wel bedoelen voor God dat die vrouwen in de auto's rijden. In Saudi-Arabië, van alle landen. Gisteren was het een grote internationale protest. Het was een internationale protest. Ik bedoel voor God dat die Arabische vrouwen achter de stuur mogen. En ze gaan ook nog even demonstratief achter de stuur zitten. En dan worden ze ook nog voor gearresteerd. Maar goed, waarom? Het is een cultuur in Saudi-Arabië dat de vrouw niet mag rijden. Of ze op een kameel mag rijden, dat weet ik niet. Maar in de auto mag ze sowieso niet rijden. Ja? En nu? Nee, maar of we nou in Saudi-Arabië zijn of niet. Kijk, als we het hebben over verandering van cultuur. No woman, no drive. No woman, no drive. No woman, no drive. Als ik terugdenk naar de anti-Poltax-demonstratie, nou, wij hebben echt letterlijk zo keihard gewerkt hier. Om ook op de weg, aan de zijkant van de weg waren daar wat bouwwerken en zo. Dus al die steigers hadden we vol gegooid met grote spandoeken, posters, alles wat in handen kwam. Dat zie ik als een enorme succes voor ons.
Ik denk van, goh, ja, als ik terugkijk met de demonstraties wat we liepen. Ik was mee. En geweldig, de dag dat Nelson Mandela vrijkwam, krijg ik nog steeds een brok in mijn keel om te bedenken van, goh, al die demonstraties dat we liepen, was niet voor niks. Als ik denk met de poll-tax. Ja, Maggie ging omver. Men kunnen zeggen, ja, het kwam door de Europese Unie of wat dan ook. Maar het kwam omdat wij elke dag op straat waren. We waren elke dag actief. We hebben zoveel mensen meegekregen. Als je nadenkt van, goh, uiteindelijk een actie wat begon daar in een zaal in de wijk. Met een paar honderd man. En toen werden we verteld van, goh, als we nou 100.000 man achter ons krijgen. We dachten, we zijn gek. En uiteindelijk waren er 22 miljoen mensen die meededen in onze actie. 22 miljoen. Dit was voor mij als opbouwwerker zijnde. Een betere lering kon je niet krijgen. Hoe kan je mensen meekrijgen, meebewegen, hun gedachten ook wel op dezelfde lijn zetten. En als je een blaadje tegenkomt, is ook niet erg. Het hoort er allemaal bij. Maar je hoeft hem niet op te eten. Nou, eet smakelijk. Jij staat dus in je vrije tijd te koken voor de vrijwilligers. Ja. Zij staan ook wel elke keer in de vrije tijd ook wel klaar voor mensen. En dan mogen we ook wel eens een keer even laten zien dat we ook daar dankbaar voor zijn. Hier, kijk. Wel de bovenste plank. Maar dat je zulke grote potten kruiden hebt, betekent toch dat je het vaker doet? Ja. Ja? Maar het is ook de enthousiasme van mijn moeder die graag ook heel veel kruiden dan ook voor me klaarlegt. Omdat ze weet nooit wanneer ik terugkom, zegt ze. Ik denk dat iedereen die dit werk doet toch wel even open moet staan voor de mensen. Ik bedoel, van, goh, ja. Het is mensenwerk. En, maar neem je het mee naar huis? Belast het je ook soms? Ik heb wel eens even nachten gehad waarvan ik denk van, goh, ja, hoe gaan we dat nou goed krijgen bij iemand? Wat moeten we goed krijgen? Wie doet dat dan? Ik heb wel moeilijke momenten gehad, natuurlijk heb ik dat. Als ik soms kinderen zie en ik denk van, goh, ja, wat voor situaties in leven. Hier hebben we Masjid Ghizra, moskee van mijn jeugd, waar ik ook onder andere Koranles heb geleerd. Dat is ook een van de moskeeën waar mijn vader ook al heel veel vrijwilligerswerk heeft gedaan. Het is nu vrijdaggebed, dus ze hebben het hartstikke druk. Dus. Bepaalt het geloof nog mee in hoe je in de wereld staat? Ik ben daarmee grootgebracht, dus uiteindelijk bepaalt het zeker wel van wie ik ben voor een gedeelte. Ik was ook laatst bij een meneer thuis en hij vond de islam maar niks. Hij vond moslims ook niks. En toen vertelde hij dat ik ook wel moslim was. Ja, dan mag je ook wel de sodomieter op. Nou ja. En hoe reageer je dan? Ik heb hem mijn handen aangeboden, alsnog. Ik zei van, ja, goed. We mogen wel van elkaar verschillen. Maar ja, jammer dan dat zijn mening is. Yeah, so you remember I used to work in the markets? You did. Right. So I was there with your cousins, and I think Anwar might have been in the van as well. We were up at the Barras, and it was Christmas Eve. Right. And we're in this Volkswagen orange van, right, loaded with jumpers and everything as well. And all of a sudden, it's really crowded. And this guy steps out in front, and Eunice is driving the van, and a
got to halt. And the guy just goes like that and sticks his finger up at Eunice, and Eunice goes, "You white bastard!" And the whole van just goes, "Oh God, no!" Because I'm sitting there, and I went, "That's fine. There are white bastards, there are black bastards, there are yellow bastards, there are many bastards, many shapes and sizes. Can we just move on?" And he went, "I'm so sorry. Shut it and drive." Oh, for God's sake! There you go. That was it. I've got this kind of thing in my head about people from Holland are nice and laid back and that from visiting. But what was it like for you? Having moved there, I realised very, very quickly that things are not as they seem. I mean, like, the Dutch aren't any better than the Scottish in that sense. And to be honest, I prefer somebody looking me in the eye and telling me what they think instead of doing it behind my back. And that's something that we experienced a lot in Holland. They're more covert. They're much more behind your back. And eventually you do figure out, and you think, oh, okay, that's what it's happening now. That covertness and that has moved forward with Pim Fortuyn. He made it a bit more acceptable to say some things. And now we've got Geert Wilders, who's joined up forces with Marie Le Pen. The mindset has changed a lot over the last years. You're allowed to say what you want. So that basically means you can be openly racist, I think. If you fancy that, you can do that, and you'll get away with it. More so than before. I mean, before it was not trendy. Now it is trendy. Nou, mijn Born vond het net leuk dat ik in één keer een donker in huis hier. En ik ben er wel eens bedriegen geweest. Zo van, je moet er nou voortgaan, dan zal er wat gebeuren. En de band van de auto ben wel eens kapot, stutsen daar terug. En dat zijn op zich de grote dingen. Maar wat in het begin opvalt, ik zeker als wat jonger bent, naarmate het ouder neemt dat aan. Dan wist ik in winkels pensioen van, zo'n zeg wat mooi nemen bijvoorbeeld. Nou, en naarmate we wat ouder werden, dan had ik het idee dat er wat minder op let is. Maar zeker toen wat jong weer. Ik had wel het idee dat ze wat meer in de gaten houden moest. En ik bijvoorbeeld wend om naar de bus te reizigen. En alleen nog reizigen, dan zei ik altijd gewoon over 3 jaar strippen of ja, en dan weer dat goed. En als hij erbij weer, dan werd ik altijd vragen, en ben je hem heen? Dat vond ik heel bijzonder. Toen wist wel degelijk alles behandelen. Govan Hill is nu een enorm gemêleerde wijk met heel veel verschillende culturen. Maar goed, het is nog steeds voor de meeste mensen waarschijnlijk een Pakistaanse wijk. Hanji Wallet. खास का पता कि लोग पूरी बार का खोल जाते हैं और मैं कह रोमानिया चेकोस्लोवाकिया सारे चोर ने maybe your mom is knowing I'm knowing ਹਾਂਜੀ ਫਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਪਤਾ meneer maakt zich zorgen over de hoeveelheid Roemeense mensen die hier zijn komen wonen. De laatste jaren is er een heel grote influx geweest van mensen dus uit Oost-Europa en ook Roemeens mensen. Dan ga je zeggen, ja, die zijn niet allemaal even betrouwbaar. Dat is wel heel vreemd eigenlijk. Ik weet dat mensen toen ook al zeiden hetzelfde toen over ons. Dus ja, als de handschoen past. Of is het een schoen die past? Ja, het is een schoen die past, hè? Ja. Wat ga je doen, Iqbal? Even kijken hoe het bij de drogist is. Of de overlast nog rustig blijft. We hebben als wijk en als wijkteam ook afgesproken dat als we kunnen helpen bij het terugdringen van overlastsituaties, dat we dat ook al gaan doen. Hoe is het hier verder? Verder is het goed. Ja? Ja, prima hoor. Geen problemen meer? Nee, geen problemen vandaag. Nee? Nee, dan bel ik je. In een aantal gevallen zijn we naar de jongens afgelopen van, goh, jongens, wat hebben jullie hier te zoeken op dit moment? Snap je wel dat het wel heel lastig is voor die mensen hier? Als jullie hier zo op deze manier rondhangen, dat dat niet de bedoeling is. Dus je zoekt ze echt op? Wij zoeken ze daar wel op, ja.
Of je nou christen bent, of je nu jood bent, of je nu moslim bent. Je bent mens. Het maakt niks uit. En ik denk van, nou, ja, elkaar respecteren, ook in hun geloof, zou fijn zijn. Maar goed, er zijn mensen die graag munt slaan door onverdraagzaamheid te prediken, ook binnen het islam. En dat is ook heel jammer. Ik vind niet dat dat kan. Ik denk ook niet dat het moet op enige wijze. Uiteindelijk behoor je de boodschap, de ware boodschap van de profeet en van God dan te uiten. En dat is dat je moet elkaar lief hebben. Mijn vader was heel streng voor ons allemaal. Dat was gewoon zo. Voor mijn vader was het belangrijkste dat wij leerden, dat wij vooruit gingen. Dat wij ook wel het beste maakten van wat er was. Mijn vader die werkte toen bij de spoorweg. En op zich ging het allemaal wel goed. Op een dag werd hij aangevallen. En hij vocht toen terug. En omdat hij terugvocht, werd hij ontslagen. Maar goed, hij was ook een vakbondslid. Maar goed, de vakbond is niet voor hem op komen dragen. Dat was voor de blanke mensen uiteindelijk. En, door wie werd hij aangevallen? Huh? Ja, door wat blanke jongeren. Wat was de aanleiding? Ja, er was geen aanleiding. Dat was heel moeilijk voor mijn vader die tijd, toen hij werkloos raakte. Hij raakte nogal van slag toe. Er was niemand die voor hem opkwam. De vogels brengen geluk, zeggen ze, hè? Ik probeer ook wel anderen ook wel dat door te geven van God. Met elkaar kun je heel veel nog maken, in positieve zin. Juist vanwege de verschillen met elkaar. En dat versterkt je ook en je verrijkt elkaar door al die verschillen. Hoe kom jij zo positief eigenlijk? Ja, dat zit in mijn aderen. Dat zit gewoon in. Ik denk, ik heb geduld. Ik heb de tijd. Ik denk van, nou goed, ik weet niet wat morgen brengt. Maar als we met z'n allen gewoon in de positieve zin proberen vooruit te gaan, hopelijk verspreidt dat ook wel bij anderen. Misschien heb ik niet alles bereikt wat ik graag wilde. Misschien hebben we ook in ons strijd als linksradicalen niet alles bereikt wat we wilden. Maar goed, wat brengt morgen dan? Dat is nog steeds hoop, hoor. Nelson Mandela, Baba Wade. Nelson Mandela, Baba Wade. Mandela. Nelson Mandela gave us a king. Mandela. Als dit zo doorgaat, dan gaat het een keer fout. Dat kan niet missen. Je hebt twee kampen. En ik denk sinds de komst van de EVT dat de collega ook met sprongen vooruit is gegaan. De onrust die zal er nog wel blijven. Er moet een continuïteit zijn in de veerdiensten naar de Waddeneilanden. Is dit juridisch houdbaar? Is het olie op de golven of olie op het vuur? Hier zijn geen winnaars meer. Het zijn alleen maar verliezers.